Ontdek het superstraflanceringsaanbod op de nieuwe Volkswagen ID.4 Business Sport uitvoering. Nu vanaf €349 per maand exclusief BTW. In financiële renting voor professionals. Info en voorwaarden op volkswagen.be. We podcasten met een ongewijzigde opstelling ten opzichte van vorige week. Dat wil zeggen dat chefsport Christophe Liberlo, Genk Watcher, Marnik Geukes, feitjesleverancier Siebe van Heusen en ikzelf, Mathis Dumery, opnieuw van de partij zijn. Mooie namen, maar je moet natuurlijk ook een goed team kunnen vormen. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Heren, Genk speelde vrijdagavond op Sclessin, maar vrijdag was het natuurlijk ook Valentijn, dus ik moet het vragen. Oei, was dat vrijdag? Zijn jullie vrijdag op restaurant gegaan of toch maar naar Sclessin afgezakt? Ja, ik heb de wedstrijd gedaan. Ik had donderdag een tafel gereserveerd. Dus op voorhand geanticipeerd op de wedstrijd? Nee, maar het probleem was, mijn vrouw was niet meegegaan. Ze snoekert niet graag. Godverdikke, daar ben ik met ogen open ingelopen, die mop. Ja, Christophe, jij? Ik heb de match thuis bekeken bij Kaarslicht. Ja, groot gelijk. Ik heb het ook thuis bekeken, maar ik moet zeggen, ik was het laatste kwartier in slaap gevallen en dat was nu juist het kwartier waarin alles gebeurd was. Maar goed, we zullen eens voor de verandering beginnen met STVV. Die hebben een zeer verdienstelijke wedstrijd gespeeld tegen Club Brugge. Ze kwamen op 2-0 voorsprong. Maar Marnik, jij zag vooral bij de eerste goal de manier waarop Bertaccini bleef doorgaan. Daar zag jij iets in dat STVV nodig heeft. Ja, het is natuurlijk Lamkelzee waar iedereen het over heeft. Het was trouwens niet zo heel geweldig gekiept van Mignolet. Het was mooi afgemaakt, maar ik denk de manier waarop Bertaccini druk zette, de kans creëerde, dat gaat iets zijn wat STVV nog heel veel gaat nodig hebben de volgende weken en maanden misschien. Er wacht dan nog een hele zware strijd om het behoud. En het zal op karakter moeten gebeuren. En het was iets wat wij vorige week hebben aangehaald, dat het een beetje verdwenen was de laatste weken. En dat er nu wel was, en dan zie je ook dat de supporters zich achter de ploeg scharen. En dan krijg je een soort van ambiance, ook in de ploeg, waarbij iedereen vooruit gaat en druk zet. En dat is hetgeen wat we willen zien van Sint-Truiden. Dat is ook wat STVV maakt. Ik vond vooral bij Bertaccini in de fase dat hij meteen opnieuw recht krabbelt om verder te spelen. Daarom zie ik hem ook zo graag bezig. Dat is gewoon één vat dynamiek. Er is niks gespeeld. Dat is echt puur. En ja, je hoort wel eens van, en vaak klopt dat ook, dat voetballers, dat ze blijven liggen. En Bertaccini had ook 7 keer kunnen doorrollen. Hij deed dat helemaal niet. En dat wielrenners bijvoorbeeld, die staan wel direct recht. Ik moet daar wel bij vertellen ook, als wielrenners er voordeel zouden kunnen uithalen bij het blijven liggen, zouden ze het misschien ook wel doen. Waarschijnlijk maar wel. In dit geval bij Bertaccini, het typeert hem en dat vind ik zo knap aan hem ook, ja. Inderdaad, fantastisch. Maar Marnik, jij zegt slecht gekiept van Mignolet. Nu, Lamkelzee zegt, ik trap heel bewust die bal zo. We hebben het in videoanalyses gezien dat hij vaak vooruit stapt. Mignolet zegt helemaal niks van waar. Hij raakt die bal met geluk zo. Wat denken jullie? Geluk of geluk kunde? was het zeker niet. Nee, het was zeker bewust binnengetrapt. Maar hij stond heel slecht opgesteld. Ik heb het net nog door onze keeperspecialist op de redactie laten vertellen, Jurgen Schroten. Die zei niet alleen, hij staat te ver het veld in, maar hij staat ook gewoon te ver achteruit. Hij moet zijn eerste palen veel beter afschermen. Dus het was een mooi gat om de bal in te trappen. Maar hij deed het perfect. Ja, toch wel een momentje van genialiteit van Lamkelzee. Ja, je moet het zien ook op dat moment en het doen dan, inderdaad. En dat deed hij uitstekend. Ik zei in de intro al mooie namen, maar je moet er een team van kunnen maken. En daarmee verwijs ik natuurlijk naar vorige week, waarin we zeiden, Lamkelzee, Bertaccini, Lapoussin, dat is allemaal goed, maar er moet een team van gemaakt worden. Nu scoort Lapoussin ook. De namen doen het wel dit weekend. Het was eigenlijk bijna een kopie van een bijna doelpunt van Lapoussin. Op Dender dook hij op dezelfde manier op. Er kwam de bal in dezelfde zone, kopte hij en was er een geweldige redding van Verrips, dacht ik toen. Ja. Het is gewoon zijn timing. En het is natuurlijk ook Brahimi die het perfect ziet, die de bal perfect laat vallen. Maar de afwerking was super. Hè? Er zijn er heel veel die bal in 1 keer proberen te trappen. Hij blijft enorm kalm, controleert die bal nog, legt die makkelijk. Het lijkt een poepsimpel doelpunt, maar hij doet het gewoon door zijn perfecte techniek en rust aan de bal, doet hij het zo simpel lijken. Ja, en op Dender was hij al goed, vond ik. En nu bevestigt hij opnieuw, nog maar in zijn tweede wedstrijd voor STVV dan. Dus voor die laatste fase gaat Lapoussin toch wel een
belangrijke meerwaarde betekenen, want hij kan eigenlijk alleen maar beter worden de volgende week. Ze zorgen met klasseflitsen voor doelpunten, maar in de tweede helft werd dan ook wel duidelijk dat het fysiek nog beter moet. Ja, en er was wel een goede opmerking, vond ik, van onze analist Vital Borkelmans deze week. Die ook zei van, iemand als Lapoussy, hij moet ook geweldig veel afstand afleggen natuurlijk. Waardoor het ook wel, als je dan 90 minuten kan, wat hij doet, in Genk, Forrest Gump, die kan het, Elouadi, die blijft lopen. Maar het is echt, het zijn enorme afstanden die hij moest afleggen. Wat ook niet abnormaal is. Dus je speelt lager als je tegen een betere ploeg speelt als Club Brugge. Dus om telkens keer aan die andere kant te geraken, moet je enorme inspanningen doen. Dus ik vond het niet zo verrassend dat hij erdoor zat. Maar het is wel een feit dat zij hier het perfecte seizoen achter de rug hebben, allebei. Dat zij waar ritme tekort komen. Dat zij periodes gehad hebben dat ze niet gespeeld hebben. Ja, dat betaal je op een bepaald moment wel ergens. Dus daar is nog werk aan de winkel en er is nog ruimte voor verbetering. En ontbreekt het dan ook aan kwalitatieve invallers om dat op te vangen? Aanvallers zijn er genoeg, denk ik. Hè? Als je Lamkelzee, ik denk, wat hoorde ik vanochtend vertellen bij ons op de vergadering, dat we er eens iets willen doen. Ze hebben 6 centrumspits nog, dus Ferrari heeft ook al wel mooie dingen laten zien. Zairo Leslam heeft bij de tweede ploeg ook gescoord, blijkbaar. Dus ze hebben er wel een aantal. Dus inderdaad, de vervanging van Lamkelzee bijvoorbeeld als spits. Alleen wanneer doe je dat op welk moment? Hè? Dat moet je natuurlijk op de juiste manier inschatten en beslissen. En geluk mee hebben. Als je die wint met 2, heb je perfect gewisseld. Ja, dat is natuurlijk ook waar, want inderdaad, Club Brugge keert terug in de wedstrijd in de tweede helft met een doelpunt van Van Aken. Matsu, die vond dat hij moest afgekeurd worden. Wat vinden jullie? Ik vind het helemaal van niet. Ik begrijp Matsu wel helemaal in zijn positie. Mocht ik Matsu zijn, dan zou ik hetzelfde denken. Omdat het een... Hetzelfde zeggen ook. Omdat het zo'n een 50-50 ding is. Dus een stevig duel waarbij je kan fluiten, waarbij je niet kan fluiten. Maar ik vind gewoon dat er veel te veel gefloten wordt dikwijls. Dat is zo'n beetje alibi-fluit, heb ik al eens gezegd. Hè, van laat gewoon voetballen en kom echt. Dus laat die duels, laat het op en neer gaan. Dan krijg je een wedstrijd. En ja, als je dit soort foutjes constant gaat fluiten, dan heb je echt gewoon geen wedstrijd meer. Ja, dit soort duels eigenlijk. Hè, want we zijn er niet zeker van dat het een fout was. En ik moet zeggen, STVV kan echt wel klagen over de arbitrage de laatste weken. Maar deze vind ik niet dat je op de rug van de scheidsrechter mag schuiven. In dit geval was het eigenlijk gewoon een duel dat bij het spelletje hoort. Ja, oké. Wel. Ja, dan iets later, nog helemaal op het einde, wordt het nog 2-2. En het is zeker niet de eerste keer dat STVV dit seizoen een voorsprong weggeeft. En daar kan Siebe iets meer over vertellen. Ja, het is zeker niet de eerste keer dat ze dat doen bij STVV. Ze kwamen dit seizoen 10 keer op voorsprong en die voorsprong konden ze maar 5 keer omzetten in 3 punten. Slechts 2 ploegen doen het slechter, niet toevallig Kortrijk en Beerschot. En zo blijft STVV na deze speeldag toch met een dubbel gevoel achter. Hè? Ja, zeker na die voorsprong ook. Hè. En ik vond ook vooral de ontlading bij Mazou ook heel knap bij de goal van Lamkelzee. Ik weet niet of dat je gezien hebt. Ik heb de blik gezien met de tong uit de mond. Het deed me denken aan Gene Simmons van KISS. Felice Mazou. Trouwens, ik heb dan even opgezocht hoe memorabel de tong van Gene Simmons is. Die is dus 5 centimeter langer dan de gemiddelde mens, wordt gezegd. Ik weet niet hoe dat met Mazou zit, maar in het geval van Gene Simmons... Bij deze een oproep aan de statistieken van STVV. Ik weet ook niet of dat Mazou kan zingen, maar kan Gene Simmons dat? Hij was vooral het front, het gezicht van de groep. Ja. Oké. Ja, ze blijven wel met een dubbel gevoel achter. Zijnde, ze hadden kunnen winnen. Ze pakken wel nog een punt. Daar hadden ze vooraf voor getekend. Maar ook hun concurrenten, die hebben punten gepakt dit weekend. Ja, mentaal is niet ideaal. Hè, gewoon. Je stond er zo goed op en dan geef je dat toch nog uit handen. Dus als het nu andersom was geweest, dan zou je daar mentaal mee verder kunnen. Hè. 0-2 achter en dan 2-2 komen. Dan heb je nog altijd 2 punten verloren, maar dan heb je toch een iets beter gevoel dan nu. Maar ik vind wel dat je van zo'n wedstrijd hier kan je wel iets van meenemen. Iets positiefs. Dat was de voorbije weken iets moeilijker. Veel moeilijker zelfs. De manier waarop ze die 2-0, de manier waarop ze die doelpunten uitspelen ook. Ze nog wel wat kansen creëerden. Nu achteraf, als je die wedstrijd bekijkt, moet je gewoon eerlijk genoeg zijn. Ieder een punt was zeker aan de kansen afgemeten. Was een juiste weergave van de wedstrijd. Maar ze hebben wel zich getoond, ze hebben gestreden, ze hebben veel beter verdedigd.
met veel meer agressiviteit. Dus ik denk wel dat je daar dingen kan uithalen. En dat wel belangrijk is, omdat, we hebben het vorige week aangehaald, de punten die ze nu hebben, die gaan blijven tellen, ook als ze bij de laatste 4 zijn en die playdowns moeten spelen. En elk punt is er 1. En elk punt moet je meenemen en voor elk punt moet je strijden. En dan ga je er op het einde wel geraken en dan ga je snel genoeg in die playdowns, dan kan je in een positie komen dat het makkelijker wordt. Dat de anderen met het mes op de keel spelen. Dus je moet eigenlijk nu die volgende 4 weken, en het programma is ernaar, moet je gewoon vol gaan en nog niet te veel denken aan wat er na de reguliere competitie gaat gebeuren. Ja, daarna wachten we wellicht de playdowns, want als we nu even kijken, er komen nog 4 wedstrijden aan tegen rechtstreekse concurrenten. Naar Mechelen, thuis tegen Kortrijk en Beerschot en naar Leuven. Maar ja, goed, Leuven, die staan 8 punten voor. Mechelen en Dender staan 7 punten voor. Westerlo en Cercle staan 6 punten voor. Welke 2 ploegen kunnen zij nog inhalen? Welke 2, hè? Dat zeg je heel goed. Hè? Welke 2, dat is het vooral. Mocht je nog zeggen van ze moeten er 1 inhalen, dan dacht ik, dat zal nog wel lukken. 2 gaat heel lastig zijn, ook omdat die ploegen, ja, dat zijn er geen die volledig in verval zijn. Hè? Dus Dender heeft de slechtste reeks. Maar als je die hun wedstrijd zag op Leuven, die hadden ze dus 10 keer moeten winnen. Dus het is niet dat dat een dode ploeg is. Mechelen gaat winnen op Union. Westerlo is beter bezig. Cercle heeft 1 keer verloren in 8 of 9 wedstrijden. Dus ik zie het er nu nog 2 voorbij gaan. Denk ik dat moeilijk wordt. Het is daarom gewoon, maar je moet gewoon doorgaan, blijven doorgaan, genoeg punten pakken. En dan op uw land... Ja, en zorgen dat je die 4 matchen gebruikt om dan, als de playdowns eraan te komen, dat je er dan helemaal staat. Oké, ik ga het geen voorbereiding noemen op de playdowns, maar toch, het is beter zo, zoals ik net zei, van 0-2 achterkomen dan nog op 2-2 komen eventueel. Dat is in deze situatie net hetzelfde. Je kan nu nog genoeg punten pakken en toch eindigen in die playdowns, maar dat je met een goed gevoel aan die playdowns kan beginnen, dan dat je 12e staat en ineens achterin verzeild geraakt. Je moet een bepaalde flow kunnen creëren, hè? Dat je een aantal wedstrijden aan elkaar dan ook, want dan speel je dus alleen. Je speelt vanaf nu, speel je eigenlijk de playdowns al, bij wijze van spreken. Je speelt niet meer tegen ploegen die ver boven je staan. Het zijn allemaal ploegen die in jouw buurt staan. En dan moet je gewoon er nu aan beginnen, aan operatie redding. En dat ze er alles aan gaan doen, dat lijkt wel duidelijk, want de club heeft gezegd dat ze voor de wedstrijd op Mechelen, iedereen die een ticket had voor de match tegen Club Brugge, krijgt een gratis ticket voor in het uitvak van Mechelen. Denken jullie dat het hopelijk dan volle uitvak zal kunnen juichen in Mechelen? Wat denken jullie voor die wedstrijd? Het wordt moeilijk, maar waarom niet? Hè? Ik denk, ze hebben gewoon de kwaliteiten. Als je op die manier, laten we zeggen, 1 uur kunt spelen tegen Club Brugge, dan kan je ook in Mechelen winnen. Terwijl dat wel een ploeg is natuurlijk met heel veel kwaliteiten. Maar Mechelen staat ook niet voor niks waar ze staan. Hè? Dus die hebben ook hun... Ze hebben nu een heel goede zaak gedaan natuurlijk, maar je merkte toch ook dat Bersnik-Hazi bijvoorbeeld zenuwachtig werd de voorbije weken. Logisch ook als je zo'n slechte reeks neerzet, maar hij begon zelfs af te geven op zijn eigen spelers in de media. Zo. Dan heeft hij zich moeten excuseren daarvoor. Dus dat zijn allemaal toch dingen waaraan je merkt dat trainers terecht waarschijnlijk nerveus worden. Hè? Met Dirk Kuyt net van hetzelfde. Hij had natuurlijk wel met recht en reden heeft hij aangehaald dat Colassay onterecht rood kreeg. Als je dan vergelijkt hoe dat Brown ook de stevige por gaf en daar niks voor kreeg. Maar dat geeft allemaal aan dat hij toch wel heel zenuwachtig wordt naar het einde van het seizoen toe nu. Daar zal ook de ervaring van Matsu moeten spreken. Hè? Hij zal zich echt moeten kunnen focussen op zijn ploeg. En dat hij na de wedstrijd, het is ook een beetje het spel, denk ik, van we hebben de scheidsrechter elke week tegen. Maar je mag dat niet blijven zeggen, inderdaad, want dan gaan de spelers zich gewoon wegstoppen. Hè? En gaan ze wachten tot de scheidsrechter in de fout gaat en dan kunnen ze zeggen, wel, zie het weer, het lag niet aan ons, maar aan de scheidsrechter. Dus we moeten inderdaad echt intern helemaal intern moet je verhaal duidelijk zijn van, wij gaan het doen, jongens. En dan denk ik dat je overal punten kan pakken, ook in Mechelen. Of ze het gaan doen en te beginnen vrijdag achter de kazerne, dat volgen we natuurlijk op de voet en daar horen we maandag weer meer over. Maar wij gaan dan nu over naar Genk gaan, want dat was ook natuurlijk geen onbewogen match. Genk die duidelijk de betere... Jij viel in slaap, zei je. Ja, het was geen onbewogen match. Het was een lange week geweest en ik was gewoon moe. Maar ik heb wel... Of 's morgens al Valentijn gevierd. Nee, maar ik heb wel meteen de dag daarna het laatste kwartier gekeken, want ik kreeg al WhatsApp-berichtjes binnen van heb je Genk gezien, heb je het gezien? En ik dacht, shit, nu heb ik nu juist het belangrijkste gemist. Maar nee, het was wel geen onbewogen match en in de eerste helft was Genk
duidelijk de betere ploeg. En dan komen ze na een dik half uur ook verdiend op voorsprong met een fantastische aanval, getekend Caretsas en Bonsubai. Amai, was een onwaarschijnlijke goal. En het was niet de eerste keer dat ze er echt doorliepen. Ik moet zeggen, was Standaard nu zo slecht of was Genk zo goed? Maar de eerste helft was wel ontluisterend. Sclesij werd er zelfs stil van en dat is iets dat niet snel gebeurt. Genk was constant baas, speelde de bal rond op een moeilijk veld. Ging die bal heel snel rond. En dat doelpunt, ja, dat is eentje om nog eens een paar keer te bekijken. Hè. Voorbereiding, Bonsuba, dan Caretsas, die weer zijn weerloze techniek demonstreert. En dan vooral hetgeen de Gert Vrij altijd vertelt. Hè. Als je de man aanspeelt van wie je de bal krijgt, ja, die staat meestal niet gedekt. Hè. En ja, dan heb je de 45 en het binnenlopen. Het is echt volgens het boekje. Heel mooi, joh. Ja, want als je deze actie, krijg dezelfde actie, en als je die ten tijde bijvoorbeeld had van FC Barcelona met Messi en Neymar, en die deden krijg hetzelfde, ja, die ging de wereld rond. Hè. Ja, absoluut. Maar na de voorsprong had ik wel het gevoel dat ze de grip op de wedstrijd toch wat verloren. Dan een gigantische kans voor Camara die onbegrijpelijk niet binnengaat. En na de rust ook een bal op de paal. Ja, maar ik denk, je moet nog het verschil zien. Eerste helft, die kwam er dat niet. Ze was één lange bal. En ik denk ook dat het buitenspel was. Dus ze hebben de lijn niet moeten trekken. Maar Ntunji stond wel... Hij stond in ieder geval voorbij Sadik. Het zal moeten afgemeten worden met El Ouadi. Het zal een hele nipte geweest zijn, maar het was gewoon één lange bal die hen verraste. En dat is iets dat niet kan gebeuren, denk ik. Maar dat was echt een uitzondering, eerste helft. Eerste kwartier van de tweede helft was een ander verhaal. Toen kwam Standaard, zet op een andere manier druk. Veel enthousiaster, met een beetje meer risico. En toen had Genk het moeilijk om er onderuit te voetballen. En daar zijn ze dan wel goed weggekomen. Ik moet zeggen, die bal op de paal was een fantastische redding nog van Penders. Ja, zie je dan achteraf. Hè? Ja. Ik had het op het moment, ik zat in het stadion en we hebben daar geen monitors. Dus ik had het niet gezien, maar als je nu op de tv-beelden een fantastische redding. Schitterende redding, inderdaad. Misschien dat hij anders nog binnenkant paal en terug weg. Maar goed, het was echt knap gepakt. Ja. En dan het moment natuurlijk van de wedstrijd op het einde. Ik wist dat Genk een goede keeperschool had, maar ik wist niet dat ook de middenvelders zo goed konden keepen. Heine die natuurlijk de strafschop pakt van... Geweldig, hè? Maar vooral ook de manier waarop. Ik heb ooit... er zijn wel eens spelers die een penalty pakt dan met een voetenhalf of zo, of iets... Ja, als het met een voetballersredding. Dit was gewoon. Het zag er echt uit als een keeper. Ja. Alleen zijn beginpositie was slecht. Hè? Dus hij had achter de lijn moeten vertrekken, dan zijn stapje naar voren, de lijn nog raken. En dan had hij even ver gezeten en de bal gepakt. Ik heb het er met Hein van Azenbroek nog na de wedstrijd. Die was Gins ook als analist of als co-commentator met hem nog over gehad. Hij zegt, ja, als dat een keeper is, die staat gewoon iets verder achteruit, achter zijn lijn. Die vertrekt met één voet erachter. En die vertrekt met één voet erachter. En die zet zich af met één voet achter. Hij zegt, en die doet dezelfde redding. Dus de redding was perfect, alleen zijn startpositie was door een gebrek aan ervaring niet perfect. Ja, want toen ik zag dat Heine de keeperstrui mocht aandoen, toen dacht ik eerst zo even van... waarom Heine nu? Ik zag niet meteen in hem de allerbeste keeper. Je zou dan denken bijvoorbeeld dat je een vooral grote speler nog in doel zet. Tolu bijvoorbeeld. Ja, dan heb je al minder plaats over. Hè. Maar ik moet zeggen hoe dat hij echt naar die bal ging. Nu, Jacques Matthijssen vertelde ook, een van onze huisanalisten. Volgens hem is het de goede hoek van Heine. Hè. Want dat heb je met voetballers. Of je hebt zelf ook ooit wel in de tuin in doel gestaan. En dan heb je één goede hoek en één slechte. En bij keepers is dat veel minder het geval. Voor een rechtsvoetige. Een rechtsvoetige stoot... Die zet af naar links. Naar links, ja. Nou. Maar helaas voor Heine moest de strafschop dan toch opnieuw genomen worden. Maar er zijn stemmen die dan zeggen, laat dat toch doorgaan, het is een veldspeler. Maar het is wel correcte beslissingen. Dat mag je niet verwachten van die scheidsrechter. Want die scheidsrechter, dat kan je niet doen. Nee, dat kan je bovendien, niet. Die wordt beoordeeld. Die krijgt een beoordeling achteraf en daar hangt zijn toekomst van af. Wat zouden we dan van de VAR zeggen? Ja, wel nee. Het is gewoon een correcte beslissing. En, Maar ik vind wel, want Colina die heeft vorige week of de week voordien nog een oproep gedaan en zei van er gaan veel te veel penalties binnen. Dus wilde hij daar iets aan doen en zijn voorstel was van de rebound, van die af te schaffen. Dus gewoon trappen en dan de rebound, gewoon het spel hervatten, dat dan niet meer gescoord mag worden. Nu, ik vond dat geen bijster goed idee, want volgens mij ligt daar het probleem niet dat er zoveel binnen gaan. Het probleem is eerder inderdaad met die nieuwe regel dat de keeper dat hij op zijn lijn moet blijven staan. En dat is het probleem. Nu, je moet daar ergens een grens in trekken, want anders komen ze 3 meter vooruit. Dus dat gaat ook niet. Maar
Ik weet het is weer zo'n voorstel. Het gaat er nooit van komen, want het ziet er ridicuul uit. Maar misschien toch een klein half maandje. Hè? Een klein half maandje rond het doel, waarin de keeper mag vertrekken. Hè? Het zou zomaar kunnen, maar het zal inderdaad er waarschijnlijk niet doorkomen. Maar een keer zei me vanmorgen nog iets wat ik wel verrassend vond. De strafschopredding van Heine, dat die eigenlijk voor extra media-aandacht zorgt en dat niet per se handig is voor Genk nu. Ik moet zeggen, ik heb de laatste weken het gevoel gehad altijd dat Genk zo stiltjes aan het wegsluipen was en dat in de rest van het land onopgemerkt voorbij ging. Dingen gelezen van dat Club Brugge alleen tegen zichzelf nog kon verliezen en de titel kon verliezen door zelf te falen. Terwijl Genk toen 6, nu 8 punten voor stond. Maar nu door Heine zijn fantastische redding staat Genk volledig in de picture. En zijn ze misschien die troef kwijt. Maar het is eerder Heine en het onwaarschijnlijke eraan dat in de picture staat wel en niet de rangschikking waar echt naar verwezen wordt dan. Maar ik begrijp wel wat Marnik wil zeggen. Maar ja, dat heb je met dat soort fasen. Hè. Die gaan de wereld rond. Dus dat is niet zo abnormaal. Het deed me ook denken in de omgekeerde richting eigenlijk. Ik weet niet hoe het komt, maar ik moest meteen ook aan Higuita denken. De doelman, die dan eigenlijk doelman was, maar de vrije schoppen ging zetten dikwijls. Of Chilavert, die dan nog... Die heeft het record, denk ik. Hè? Ja, Chilavert ook. Ja, inderdaad. Ja, is dat die doelman die bij Kortrijk en bij Cercle altijd de strafschoppen nam? Ik herinner me iemand die effectief als doelman altijd de strafschoppen nam. Sibbe gaat een lijstje. Luc van der Schomme. Ja, het kan. Ik weet de naam niet meer zeker. Luc van der Schomme. Hoe zou het zijn met? Hè? Nog een mooi idee voor een artikel. Ik snap niet hoe dat jij eraan komt. Het was jaren 70, denk ik. Jaren 70, 80. Ja, ik heb ooit stage gedaan bij Cercle Brugge en dan moest ik zo'n dingen opzoeken. Alleszins... over strafschoppen en doelmannen hebben we nog feitjes en daarvoor heeft Sibbe ook nog een feitje. Ja, geloof het of niet, maar het was niet de eerste keer dat een veldspeler van Genk moest keepen tegen Standaard. In 2009 was Goran Jubujevic de gelukkige, want toen Genkkeeper Davino Verhulst rood kreeg en er geen wissels meer waren, besloot Jubujevic om in doel te gaan staan om zo zijn team te helpen. Dan wil ik toch nog één iets zeggen. Ja, de rode kaart voor Penders gaat natuurlijk wel voor aan dat moment. Een jeugdzonde om op dat moment nog die kaart te slikken. Ja, het was een tweede geel. Hè. Een jeugdzonde. Ik denk op zo'n moment, er komt een speler door en je bent net iets te laat. Ja, dat is ik denk wel dat dat een automatische reflex is en dat dan moeilijk is om plots stokstijf te blijven staan. Ja, je moet dan een keuze maken. Hè. Ofwel ga je niet. En dat leer je wel beter te doen door de jaren heen. Dat gaat hij wel merken. Maar op dit moment, je kan niet... wachten. En je kan wel wachten, maar je moet beslissen, ga ik of ga ik niet. Ja, en als je gaat, dan moet je onderweg niet meer terugkrabbelen. Nee, ja, op zo'n moment gaat het te snel om te denken, we staan 0-2 voor, ik heb al geel, ik hou me in. Ja. Ik vond er was nog wel een rode kaart die had moeten vallen. Hè. Met de fout op Matte Smets. Vind ik wel rood. Ook al raakte hij eerst de bal, Alexandropoulos. Maar, vanwege te gevaarlijk. Ja, het is nee, maar ik vind ook als je op dat moment nog bij de bal geraakt en je kan die bal met je rechtervoet naar links tikken, dan kan je ook nog met die voet iets anders doen. Hem iets meer inhouden of hem terugtrekken een beetje. En ik weet het, er wordt altijd gezegd van die fase heb je ingezet en je kan dan niet meer terug. Ja, ik ben het daar niet helemaal mee eens. Als je nog bij die bal kan en je hebt nog genoeg gevoel in je tenen om die een tik naar links te geven naast Smets door, dan heb je daarna moet je ook genoeg gevoel hebben om die nog een beetje in te trekken. Ik vind dat een te makkelijke uitleg die niet alleen in dit geval, maar ook in andere gevallen al geuit is geweest. Plus dat is zo'n typisch verhaal van iemand die die de controle over de bal verliest en dan nog wil goedmaken en dat loopt heel vaak heel slecht af. Nu, de blessure voor Smets valt gelukkig mee, geen breuk, wel een vleeswond. Ik vraag me dan wel af, kan je met een dichtgenaaide wreef degelijk voetballen? Dat proberen dus. Dat zullen wat Matte Smets vragen. Ja, want ik neem aan dat ze hem gewoon wel volgende week willen opstellen. Ja, maar hij is onzeker. Dat is de officiële versie en ook wel de officiële, denk ik. Ik denk dat ze dat gewoon moeten afwachten in hoeverre en hoe snel dat geneest. Maar dan hebben ze... De vrees bij Torsten Fink was wel heel groot. Fink was echt vrijdagavond... Slechtgezind en alles behalve euforisch. Normaal gezien zou je zeggen, na toch wel een heel goede match en een overwinning op Standaard, die gaat hier met een brede glimlach staan. Maar dat was absoluut niet het geval, omdat hij weet dat Smets samen met Heine
eigenlijk de enige 2 spelers zijn die je niet kan vervangen bij Genk. Bij Heine is dat niet alleen door zijn manier van spelen, maar ook door wie hij is. Heeft hij nu weer maar eens bewezen. Het is iemand die echt in alles tot het uiterste gaat en die een groep kan meesleuren. Een kapitein, zo leading by example. Niet met een grote mond, maar altijd op het veld. En bij Smets heb je dat hij 1, het slot op de deur is. 2, heel sterk is geworden in duel ook. Als je ziet hoeveel kopbalduels dat hij nu wint, hij verliest er bijna geen 1 meer, is echt wel heel straf. Maar 3, en dat is het belangrijkste, vind ik, zijn cruciale man in de opbouw. Hè. Dus de eerste bal die de lijnen breekt, die komt meestal van Besmets. Hij bepaalt het ritme samen met Heine, maar hij bepaalt het ritme van achteruit. En dat zijn heel weinig verdedigers die dat kunnen. En zelfs, want er zijn er nu die verwijzen aan, ze hadden Cuesta niet mogen laten gaan. Ik denk zelfs, met Cuesta, dat is de voorbije jaren ook gebleken. Cuesta en Sadik zijn 2 zeer goede centrale verdedigers. Het zijn ook niet de mannen die van daaruit die aanval en die pure kwaliteit aan de bal hebben. Dus dat zou een groot probleem zijn. Dat is 1 van die 2. De rest, en dat is ook al gebleken, denk ik, de laatste weken. De rest kan je wel vervangen. Degene die de rest ook altijd spelen, Alouadi. Die we hebben het daar nog over gehad, zo van naar de play-offs toe. Ze komen allemaal dichter bij elkaar, de basisspelers. En Cuba heeft ook al op die positie van Alouadi gespeeld. Dan speelde Alouadi aan de andere kant. Steukers is ook nog zo iemand. Daar krijg je... Die kan ook wel met Bonsouba en Adedeji Sternberg. Ik bedoel, dat is nog allemaal nog te doen. Maar Smets of Heine, daar houdt hij zijn hart vast, vind ik. Smets is eigenlijk een middenvelder die achteraan speelt. Hè. Hij is ook opgeleid als middenvelder. Ja. Bij veel ploegen doet de centrale verdediger niet veel meer dan die ballen inspelen op de middenvelder. En daar begint het dan. Ja, bij Smets, die begint er zelf aan. Hè. Die beslist ook zelf van, ik pak meters met de bal aan de voet. Dan moet bij de tegenstander iemand een keuze maken. En is dat een domino-effect, waardoor dat Genk aan het voetballen geraakt. Of hij trapt trainer van 50, 60 meter, waarbij het volledige veld open ligt als ze beginnen druk zetten, zoals Cerkelenbrugge. Ja. Dus ze zullen hem nog zeker nodig hebben en dus hopen voor Genk en voor Smets dat de blessure goed meevalt. Als we nog eens verder kijken naar de toekomst, dan zien we een overwinning en een gelijkspel zijn nodig. En dan heeft Genk zekerheid van een Europees ticket. Ja, dan zit hij in de tweede voorronde van de Europa League. Dan moet je nog wel 2 rondes overleven om de poolfase te halen. De poolfase halen is zo belangrijk in Europa. Dat is het moment dat je geld begint te verdienen. En dat blijkt, ik heb er vorige week nog iets over gepleegd in de krant, dat je toch vanaf 7, 8 miljoen altijd zit. Ja, dat is in het budget van een Belgische ploeg een enorme hap. Maar zijn ze daarmee bezig met dat Europees ticket? Ja, toch wel. Dat is zoiets van, we vinken dat eerste doel af en dan gaan we door. Dat denk ik wel dat het is. Maar hetgeen wat echt leeft, is natuurlijk kampioen worden. Hè. En is Champions League spelen. Dat gaat nog evenzeer als de nummer 1 zijn van een land in een jaar. Is het jaar erop Champions League spelen. Dat is het met zo'n jonge groep, die zoveel ambitie heeft en die daar zo naar uitkijkt, dat de echte drijfveer is. Ook voor Torsten Fink trouwens, die nog nooit gecoacht heeft in de Champions League, ook al een paar keer heeft aangegeven van, dat is ook wel fantastisch vinden. Ja. Je merkt aan heel de club dat inderdaad het Europees ticket, als ze dat kunnen afvinken, dan is dat al een bepaalde garantie zo, maar dat is zeker niet het eindpunt. Je merkt aan heel de club, die titel, dat is echt wat er moet van komen nu. En ik vind dat ook een terechte ambitie. Hè. Ik vind ook dat je hen daar niet mag op pakken achteraf. Zeg maar dat je die titel wil pakken en dat het enige doel is. En je moet dan niet beginnen over is het seizoen mislukt als je de titel niet pakt. Hè. Daar moet je niet de nadruk op leggen, maar je moet wel durven zeggen van die titel, dat is nu wat het moet worden. Ja, als je 8 punten voor staat op enkele speeldagen van het einde van de reguliere competitie, is het ook heel logisch om te zeggen we willen kampioen worden. Maar eerst zullen ze nu volgend weekend Gent moeten bekampen. Wat verwachten jullie van die wedstrijd? Ja, ik nog even terugkomend op van die titel. Wat me nog is opgevallen ook, de beelden van in de mixzone van Tolu, die dan daar binnengevallen komt met de Ghetto Blaster en tot bij Bonsouba wandelt, al dansend, en daar hem uit een interview trekt en dat ze allebei beginnen te dansen. Het is niet de eerste keer dat we dat soort dingen zien, maar het geeft wel aan van hoe dat de sfeer in de kleedkamer ook is. En dat kan alleen maar een voordeel zijn de volgende week. Gent, eigenlijk, als je voor de titel gaat, dan moet je eigenlijk elke match winnen. Hè? Ook tegen Gent. Maar dat gaat niet gebeuren, hè? Dat ze elke match nu gaan winnen. Maar daar moet je toch van uitgaan.
Ja, ze moeten voor nummer 13 gaan. Hè. 13e thuiszegen op een rij. Ik denk wel dat ze favoriet weer zijn voor die wedstrijd. De manier waarop ze spelen, Gent maakt niet echt indruk. Daar moeten we ook heel eerlijk in zijn. Rest donderdag nog naar Betis. Klein nadeeltje voor Genk is dat mocht Gent nu nog kans hebben, dan zou het op Betis misschien nog een zware wedstrijd worden. Ik denk dat het nu eerder een toeristische trip wordt met een beetje overdreven. Ze zullen daar ook niet willen afgaan. Mooi, Sevilla. Ja, voilà. Maar ze gaan daar niet met hun volledige ploeg spelen en strijden. Dat is wel duidelijk. Dus er gaat een vrij frisse ploeg staan, denk ik, van Gent tegen Genk. Maar dat mag niet. Dat mag ook niet. Ik ga niet zeggen dat het geen probleem mag zijn. Maar het Genk in de huidige vorm en Gent in zijn huidige vorm, ja, dan is Genk natuurlijk topfavoriet. Maar het wordt, als je zo'n reeks aan het neerzetten bent, het wordt met de week natuurlijk moeilijker. Ze hebben eigenlijk, dat is ook wel het straffen aan die reeks, ze hebben zelden thuis overschot gehad. Hè. Het is altijd met 1 goaltje of 2 goaltjes en tot aan het einde van de wedstrijd. Maakt het ook boeiend voor ons. Het zal ongetwijfeld opnieuw spannend worden. Dan verwacht ik alleen nog van jullie over eerste klasse. Wie is jullie speler van de week? Ja, dat hadden we allebei voor Brian Heijnen gekozen, maar ja, dat lijkt een beetje voor de hand te liggen. Dus Christophe... ik ga er dan moet ik het volgende week niet doen. Ga ik er deze keer een Gent-speler uitpikken, Dante van Zijr, die dan teruggekeerd is uit Amerika. 2 strafschoppen binnentrapt. Die eerste was nipt, die tweede was fantastisch. En de manier waarop dat hij vierde achteraf, vind ik ook het vermelden waard. Want Beerschot is zijn ex-club, maar dat was er niet aan te zien. Hij ging gewoon volledig uit de bol. Daar ben je fan van, Else. Toch vieren tegen een ex-ploeg. Ja. Oef. Marnik, wie is jouw speler van de week? Ik heb er Belaïd van Sint-Truiden. Ik vind dat heel knap, dat als je met de grond gelijk gemaakt wordt en jou iedereen met de vinger wijst, want dat was het toch wel. Hij had echt geen goede periode achter de rug. Is hij nog eens licht geblesseerd of ziek geweest zeker. Komt dan terug en speelt echt wel, ik moet zeggen, de Truinse defensie zijn eerst 1 keer goed weggekomen daar met Nilsson, die wel de niet te missen kans wel miste. Maar voor de overige, ze stonden er en ja, de organisatie stond er. Er was ook wat meer agressiviteit, op het juiste moment doordekken. Ik vind gewoon mentaal, als je zo diep hebt gezeten, en ben er bijna zeker van, want als je zoveel kritiek krijgt en je staat van onder en je hebt geen punten, dat weegt op het mens. Als je dan zo'n prestatie neerzet, dan pik ik hem eruit. Oké, een terechte beslissing. En dan kunnen wij nu meteen zakken naar de Challenger Pro League. In de Challenger Pro League heeft Patro IJzen niet gespeeld, want die moesten normaal tegen Deinze dit weekend en die match gaat natuurlijk niet door. Lommel die hebben wel gespeeld, al zullen ze misschien liever niet gespeeld hebben, want het was opnieuw de Malaise die verder ging. 5-0, een forfait-nederlaag op het veld van de RSCA Futures. En Sibe, jij hebt daar nog een feitje over. Het was voor Lommel SK een evenaring van de grootste uitnederlaag in de clubgeschiedenis. Ze verloren de afgelopen jaren ook al 5-0 bij RWDM en Seraing. En opvallend genoeg verloren ze thuis ooit nog zwaarder, want hun grootste nederlaag is een 0-7 tegen Moeskroen in 1995. Ja, het gaat niet goed bij Lommel. Waar eindigt het? Ja, waar eindigt het? Er is 1 grote vraag. Hè. Hebben zij hun eigen kern, de Citygroep hebben zijn eigen kern, de kwaliteit van hun spelers overschat? Of hebben ze het niveau van 1B onderschat? Want het is heel pijnlijk aan het worden. En ze staan nu echt wel voor de weken van de waarheid. Ze hebben nu 2 thuismatchen. Eerst Beveren en dan Seraing. Degene die net achter hun staan. Ik heb gisteren nog eens naar Jong Genk gekeken. Ik denk ook nog wel dat die nog wel een aantal punten gaan pakken, zeker. Dus ja, bij Lommel, ze moeten nu recht krabbelen en ergens iets vinden om recht te krabbelen. Wat of waar, weet ik niet. Is dat een nieuwe trainer? Is dat iets... spelers transfereren mag niet meer. Er zijn er nog wel een paar die nog amper gespeeld hebben, aanwinsten. Zit daar ergens een witte raaf tussen? Maar zoals het nu bezig is, kan het echt niet verder. Hè. Dat is gewoon dat is gewoon chaos op het veld ook. Die worden zo makkelijk goals geslikt. Er is zo weinig weerbaarheid. Het is heel, heel opvallend en heel triest. Ja, en het kan bijna niet anders dan dat ze de eigen kern onderschat hebben, inderdaad. Want anders laat je Karim niet meer gaan naar Kortrijk. Dan zullen ze toch wel vermoed hebben dat ze nog genoeg
vlees in de kuip hadden om de situatie recht te trekken. En ja, het lijkt er toch steeds meer op dat dat niet zo is. En ja, naar ik hoor is er wel degelijk paniek in de tent. Is men Van Lommel vorige week ook naar Manchester getrokken om daar te gaan babbelen. Nu, wat je daarmee nu nog concreet kan veranderen, ja, ik weet het ook niet hoor. Want inderdaad, het moet op het veld gebeuren. En nieuwe spelers, zoals Marnix zegt, dat gaat niet meer. Bovendien, als je in die spiraal zit, is het eens zo moeilijk om daar nog uit te geraken. De supporters staan er ook niet meer achter, dat voel je. Ook vernomen dat de spelersbus nog is opgewacht door een aantal fans die misnoegd zijn. Dus ja, ik weet het echt niet. Een wonderdokter in de zaal... ik zie het niet. Ja, het zal een trainer moeten worden, denk ik. Hè? Ja, dat is het enige wat je nog echt kan veranderen, wat met het sportieve te maken heeft op dit moment. Hè? Want je hoort ook de technisch directeur, die staat ook niet hoog aangeschreven bij supporters en consorten. Maar ja, daar moet je nu geen beslissingen nemen. Of ja, die gaan niet direct een resultaat opleveren. En het is ook natuurlijk, je zit in een bepaalde spiraal en niemand had iets in aankomen. Hè? Zeker bij hen niet. Zoals je zegt, ja, die wintertransfer van Karim de Man naar Kortrijk, dat kan je gewoon niet vatten. Als je je beste speler nog laat gaan, ja, dan heeft dat alles te maken met het systeem van de Citigroup. En al zijn clubs en dat die van de een naar de andere gaan en op een bepaald moment ook mag worden verhuurd aan andere clubs om daar meer in de etalage te staan dan bij je eigen club, want daar gaat het dus over. Ja, en je komt dan in deze situatie terecht en ja, dat is een rollercoaster. Stop die maar. Hè. En dan wordt het steeds vaker achterom kijken, zien we of ze niet naar beneden moeten kijken, naar de achtervolgers. En één daarvan is Jong Genk. En die zijn een puntje dichter geslopen na 0-0 op Eupen. Op zich niet slecht. Eupen toch een degradant van vorig jaar. Maar ze hadden deze wedstrijd misschien wel moeten winnen, wetende dat de A-ploeg al op vrijdag speelde, toch? Dat is een enorm voordeel. Hè. Dus, dat is voor hen het gedroomde scenario, A-ploeg op vrijdag. Dat wil zeggen dat je de Congolo's en de Oyens, dat je die voluit kan gebruiken op zondag. Zaterdagavond zou ook nog wel kunnen, maar zondag is vrijdag, zondag is voor hen perfect. Congolo was ook een van de uitblinkers, van de sterkhouders gisteren. Ooyen heeft nog een weg te gaan, ook niet abnormaal is als je zo lang uit bent geweest en dan 2 keren naar elkaar op korte termijn. Dan kan je niet verwachten dat je in 1 keer de top gaat zijn. Die gaat er ook nog wel geraken, daar ben ik zeker van. Dus ja, ze hadden dit moment moeten kunnen gebruiken om te winnen. Maar ja, een gelijkspel was wel de juiste uitslag. Als je de wedstrijd zag, Mirizola mist een kans die hij 9 van de 10 wel binnenschiet. Thomas Klaas had een goede kans, maar ze hebben in het begin van de wedstrijd een bal tegen de paal tegen gehad. En in blessuretijd hadden ze nog het deksel op de neus kunnen krijgen. Dus ik denk dat 0-0 wel een juiste uitslag was. Maar ik denk ook wel dat het op zich een prestatie was waar je wel een beetje vertrouwen kan uitputten. En dat lijkt me geen dode ploeg, Jong Genk. Dus die mannen, er zijn ook nog jong gasten die, als ze een klein beetje omringd zijn door mannen van de A-kern, die toch nog wel iets in huis hebben, die nog wel wat punten kunnen pakken, denk ik. Wie weet kunnen ze inderdaad de nodige punten pakken om niet volgend jaar in onze volgende rubriek terecht te komen. Want afsluiten doen we natuurlijk zoals altijd met FC Limburg. En dan gaat het vooral over het amateurvoetbal. En Marnik, jij bent dit weekend naar amateurvoetbal gaan kijken. Ja, als echte Looienaar moet ik af en toe mijn gezicht laten zien op Tesport. En het was een derby tegen Belicia. Ik moet zeggen, de wedstrijd op zich had niet veel om het lijf. Viel me echt ook wel tegen. Het was zo'n typische 0-0. Waarbij ook het niveau, als je dan een wedstrijd in de kelder van 1B ziet, Jong Genk tegen Eupen, dan was het niveau toch nog wel, was dat er nog een stevig verschil op. Maar het was wel een mooi moment. Ik had de vrijheid genomen, omdat ik als analist alles moet zien van eerste klasse, ben ik maar in de kantine gaan zitten. Met zicht op het veld, maar ook met 1 oog op het tv-scherm, waar STVV Club Brugge bezig was. En ik kreeg daar op een bepaald moment het mooie gezelschap van iemand die op 2 velden zware interesse zat. Op het ene veld werd het doelpunt van een zoon afgekeurd, Sam van Aken. En op het andere veld, op tv, maakte Hans van Aken de 2-1. Dus Vital had gekozen om Sam bij te staan in de Senderlo. Maar zag dan op tv toch zijn andere zoon toch scoren.
Toch een mooi verhaal in het gezelschap van vader Van Aken naar beide zonen kijken. Ja, dan zie je ook wat wij er allemaal moeten voor over hebben. Hè. Dus we moeten in een kantine gaan zitten op een koude avond met een duvel bij de hand. Oei. Om dit allemaal te kunnen aanschouwen en te kunnen doorvertellen. Wat een zwaar leven klinkt dat. Maar het zijn niet allemaal mooie verhalen die we deze week mee hebben, want bij Achel VV hebben ze geklaagd over aanhoudende problemen met racistische verwijten richting hun spelers. Vorige week op een wedstrijd in Londerzeel stapte Achel-speler Giovanni Dors vroegtijdig van het veld na een racismerel. En ook dit weekend hebben ze er weer problemen mee gehad, want Florian Teuwis kreeg ook allemaal ongepaste uitspraken naar het hoofd. En achteraf ging Teuwis naar de scheidsrechter om te vragen, dien een klacht in, maar de scheidsrechter die wou dat niet, omdat hij het niet had gehoord. En nu willen ze bij Achel toch dat Voetbal Vlaanderen en de scheidsrechters hun verantwoordelijkheid nemen om spelers die dit meemaken bij te staan, zodat het niet gebeurt dat spelers eens door het lint gaan. Want ja, een terechte opmerking van Achel, denk ik dan. Ja, vind ik wel. Nu, de scheidsrechter hebben we ook al gecontacteerd gehad en die zegt van ja, ik had een oortje in aan de ene kant en aan de andere kant, ik heb het echt niet gehoord, anders zou ik het wel opnemen in het verslag. Nu, dat kan ik ook wel begrijpen. Als je het niet gehoord hebt, echt niet gehoord hebt, ja, dan moet je het ook niet in het verslag zetten. Toen zei je kan het erin zetten ja, dat de speler er gewacht van maakt. Hè. Dat kan natuurlijk wel, maar hij kan zelf niet zeggen van ja, ik heb racisme waargenomen en dit moet behandeld worden. Maar ik kan wel erin opnemen wat de speler heeft gezegd. Nu, ik vind sowieso... er wordt vaak gezegd, als je dit soort zaken hoort, van ja, daar heb je ze weer elke keer. En het heetst van de strijd. Ja, en ze grijpen te makkelijk naar racisme als ze niet kunnen winnen en dit en dat. Ja, ik vind dat helemaal niet zo. Een andere zaak die dan dikwijls gezegd wordt, ja, een dikke speler die moet ook horen. Hè, jij dikke. Hè. Ja, het is niet... Heb je het niet op mij? Of? Helemaal niet. BMI is trouwens niet meer belangrijk, maar ik heb je gehoord op nieuws. Hè. Dat is niet meer de maatstaf. Dus je moet niet, omdat andere zaken ook gebeuren, moet je niet iets goed praten wat niet goed is. En ik vind racisme, er moet serieus tegen opgetreden worden. En als je dat niet doet, dan blijft het gewoon. En je moet ook je zou eigenlijk eens een maand in die mensen hun lijf en hoofd moeten kruipen en dan kan je pas echt inschatten wat dat is als je met racisme wordt geconfronteerd. En daarom is het heel goed wat Achel VV nu doet, vind ik. Ik vind echt wel, je kan niet genoeg op die nagel kloppen. Je moet dat blijven doen en omdat zij het doen, doen wij het ook. En het kan niet genoeg in de aandacht komen en je kan niet genoeg sensibiliseren en je kan niet genoeg mensen ervan proberen te overtuigen van dat het gewoon niet kan, ook niet in het heetst van de strijd en nergens. Ik bedoel, het is gewoon not done. En het is kwetsen met woorden. Maar het is echt, dat zijn heel zware blessures die daarmee veroorzaakt worden. En die van ons dan ook een heel rode kaart met een heel lange schorsing verdienen. Absoluut. En zo hopen we dat het toch meer en meer kan gebannen worden langs de velden, dat iedereen vriendelijk blijft en dat inderdaad het argument, ja, maar we schelden die toch ook uit, is inderdaad een gigantisch drogargument. Lijkt nergens op. Slaat helemaal nergens op. En zo hopen we toch om racisme te kunnen bannen langs de lijnen en dat iedereen elk weekend met plezier op het veld stapte. Voilà. En ik vind ook dat we het hier daarom ook moeten blijven aanhalen op het moment dat die gevallen er zijn en zo. Het kan niet genoeg in aandacht komen. Voilà, dan eindigen we deze aflevering met een mooie oproep. Dank u wel Marnik en Christophe om hier te zijn. Ook dank u wel Siebe voor de feitjes en de regie. En dan tot volgende week.